vandaag bedenk ik de date en moet ik dus ook beginnen. Hoe doe ik dit? Ik heb het nog nooit gedaan. Ik voel me echt debiel met die camera zo. Maar ik heb wel een hele leuke date bedacht. Het is zo laat. We gaan namelijk op reis met het vliegtuig naar Schotland. Naar Edinburgh. Super veel zin in. Dus laten we Koen wakker gaan maken. Koentje. De dag is aangebroken. Ben je benieuwd waar we heen gaan? Ga je dat nu vertellen? Waar denk je dat we naartoe gaan? Ik weet het echt niet. Ik vind het zo raar dat ik nu niks weet. We gaan. Ja. Naar. Wil je het echt weten? Ja. We gaan naar Schotland. Echt? Ja. We gaan naar Edinburgh. Wat goed. Ja? Ik zei gisteren nog dat ik wel eens een kind in Schotland wou. Dan is die anderhalf uur slaap. Door jouw zenuwachtige gewoel is al minder erg. Leuk. Echt heel leuk. We moeten echt gaan, Koen. Ja. Heb jij alles? Ik paspoort? In mijn tas. Een jas? Heb ik in de auto? Pinpas. In mijn jas. Alles voor de camera. Ja. Dan let's go. We hebben nog een uur en 10 minuten. Oké. Okay. Vind je het spannend? Nee. Roosje heeft alles echt super goed geregeld, maar alsnog vindt ze het spannend. Wel interessant om te zien hoe zij dat dan doet als zij het regelt. Wat is er? Ja, haar zit zo raar. Nee. Uh-huh. Daar nog een sier thuis. Carry me away, my lady. Carry me. Till the dawn, escape with me and we'll travel far from here. Meet me with the dawn. Het is 10:45, we zijn aangekomen in Edinburgh. We hebben onze spullen gedropt. We hebben vannacht 1.5 uur geslapen. En wat was jouw plan? Om een bergje te beklimmen. Opletten, de kijker ziet daar een berg. Een heuvel is het. Nou ja, voor Nederland is dat gewoon een keiharde berg. Ja, dat is waar. Je ziet nog net geen sneeuw op de toppen. Ik wil alleen maar slapen, maar we kunnen nog niet slapen, want we mogen nog niet in het hostel. Nou, we hoeven niet na te denken. We gaan het gewoon doen. En we hebben net 10 liter koffie op, dus ik ben sowieso nu al beter in dates. Vind jij nou ook dat ik beter ben in dates bedenken? Okay. Laat het even weten met het duim. Gaan we echt daarheen? Kijk je uit? Ik krijg wel energie hiervan, moet ik zeggen. At the top. En ik ben echt aan het genieten. Dit is echt wel de moeite waard. Als je naar Edinburgh gaat, maar geen zin hebt om in de stad te zijn, dan moet je gewoon deze heuvel beklimmen. En dan is het goed. Het is gewoon een winkel. I was wondering, what is according to you the secret of love? The secret of love? Yes. Is buying lots and lots of vinyl. With your lover. But that is a good answer. We gaan even 2 uurtjes slapen. En dan vanavond gaan wij, wat gaan we eigenlijk doen? Dat weet ik nog niet, lekker uit eten. We zijn wazig. Oh ja. Oké. Koen gaat een lokaal gerecht eten en ik ga ook een lokaal gerecht eten, maar ik denk dat jij iets gaat eten wat ik niet wil eten. Ik heb echt vette trek, super veel zin in. Oké, dit is het. Ik kan niet kiezen. Nou ja, ik ga haggis eten en dat schijnt toch super weird te zijn. Even kijken, wauw. Kijk dan. Zie je het? Eww. Vet. Het is ingewanden van de schaap. En dan in de blender of zo. En dat dan met kruiden. Jam. Waar smaakt het naar? Ja, een soort van havermout van vlees gemaakt. Nee? Als je er niet zo bij nadenkt, is het best wel lekker. Zal ik ook een stukje proeven? Carry me away. Lady, carry me until the dawn.
moet jij het vragen. Oh ja. Oké. Okay. Koen, was de date geslaagd? Ik vond hem heel geslaagd. Ik vond het alleen moeilijk dat ik jou niet verbaasd heb zien kijken of zo. Of dat ik jou niet voor de gek kon houden. Of dat ik jou niet in spanning kon houden. Dat heb ik wel een beetje gemist. Ja, en het stomme is, ik wil dus heel graag vertellen wat we allemaal gaan doen. Want dat vind ik heel leuk om met Koen te delen. En Koen wil juist dat het een verrassing blijft. Dus het werkt niet echt zo. Ik vond het hartstikke leuk. Nou, vond je deze date nou ook geslaagd? Laat het even weten met een blauw duimpje. En abonneer. Nee, ik doe altijd zo, Koen. Ik zal je even leren dat het moet. Je doet... Ik ben ook benieuwd wie jullie nou liever hebben dat het dates verzint. Ik hoop mij. Ook wel een beetje duimpjes omhoog voor Roos, want ze heeft het echt heel goed gedaan. Dankjewel. Carry me.